Kedé. Kerstavond 2014. Ja. Echt dan wel. Kerstavond. We blazen hem op. Dat is tweede kerstdag. Nee, kerstavond is het. Kerstavond. Christmas Eve. Ja. Nou, daar gaan we dan. Jullie hebben een 6-persoons luchtbed meegenomen. Dat is niet normaal. Kijk, en we klommen ook niet om van de honger. Hele bakken aardappelen. Mooie truffel aardappelen. 1 minuut. Lekker. Oh, kijk dan. Een grote olie. Oh, Oliebollen. lekker. Kom op, Wil. Ja, schat, nog even gewoon de... Hij moet de tent zetten. Hij moet een kasteel opblazen. Lekker, man. Luxe. Super deluxe. Proost. Vet! Gluwijn! Oh, heerlijk. Oh, Ik jongens. denk, wat proef ik nou dan? We gaan eerst eventjes de gluwijn. Ik dacht dat het koffie was. Maar dat vind ik lachen. Ik denk, wat proef ik nou dan? Ja, min of meer. In het begin regent het en het toilet is toch open. Er is alleen geen water, maar dan moeten we uit het riviertje met een emmer halen. Maar we kunnen wel het toiletgebouw in. En we hebben 50 meter lang snoer aan hem gekregen. Ja, dus we hebben ook stroom. Dus we zijn... Weet het, maar het begint nou wel een beetje moe te worden. Nou, het schut is op beeld. Ja! Oh, Bijna. het schramt. Ja, het stokje. Oh, het schramt hem weer. Had echt een centimeter lager moeten zijn. Juist wel. Lager. Ja! Oh. Nou, top. Geweldig. Ja. Oh, die is nog. Die trek moet er mooi bij liggen. Liggen weer lekker, jongens. Cheers. Cheers. Ja, kom op, jong. Ik weet beter schieten in één keer. Cheers. En dat op eerste kerstdag. Kerst 2014. Nog net geen sneeuw, maar wel, Gaat komen. een laagje van 10 centimeter water. Ah. Oh, wel. Had ook wat mee. Ja!
Ja! Ja! Die zien we nooit meer. Terug. Christmas, Christmas, when I was big as you, meant Christmas trees Christmas trees, and lots of things to do. Dear Santa, letters saying we've been good, we've told no lies. And this year I'd like a pony, like the one on Smokey rides. Christmas, Christmas, when I was big as you, men sing along. Hé, met die DE, die is voor jou, hè? When no one Ja. sang Ja. a tune. En met die dubbel And Christmas Thanks. Ja, Eve thanks. we'd pin our Cheers. stockings to Tjie, tjie. the wall. Spuurwijn. In bed for Kijk, hier is spannetje oliebollen. Kom er even bij, schat. the chimney seems so small. Ja, we zijn het filmen. And your granddad took the axe to find a tree. While your grand stayed home and wrapped up things we weren't Oil to see. balls. That's what Christmas was. En glühwein. I was big as you. Kerstmis 2015. Christmas, Oh, hè? when I was big Vorig jaar as toch? you. Man, Christmas Day Christmas Day, and parcels wrapped in blue. Such were my dear old En days. Gerry heeft oliebollen warm gemaakt. Bakken. Oh, Gerry heeft oliebollen gemaakt in het Dutch oven. Ja. Nou ja. Maar ik neem er een. Oh, Ik ook. Oh. Auw. En ik ook. Oh, mooi zonnetje erbij. kijk niet zo zeggen. Maar kijk, zit je gewoon eerste kerstdag, stralende zon. Zit gewoon tante Gerry daar gewoon voor de tent. Eerste kerstdag. Heerlijk. Eerste kerstdag 2014. Kijk eens. Eva Zwijn. Ah, Christmas dinner. Nou, dit is wel een... Ik zet tegendraad in. Heb je een stevige vork? Want ik heb een Ja. pisbakkenstaal vork. Pisbak. Oh, het stoomt hier mooi, hè? Mooi hè? Oh, het ziet er helemaal op de film ook mooi uit. Wilbert heeft zijn bord er weer bijna leeg. Ja. Ik kan niet wachten. Is delicious. Ik wil even stukjes maken. Kan ik beter happen. Santé. Saté op het kerstdiner. Santé, op ons heerlijke kerstdiner. Zo. Oh, lekker man. Lekker man. Lekker man. Lekker man. Schep nog een keer op. Ja, maar. Ja, het is echt lekker. Hanging with the boys, propping up the bar, eyeing up the girls and a spin in a yard.
the amber fluid. It's a serious job, but someone's gotta do it. Drinking cold beer from a frosty tap. A man is not a camel. Drink it from a billy, drink it from a hat. Any way you knock it down. I'm not a ship of the desert, I need a drop. So pass that bottle round. Fill her up, boys. Working all day on a dusty track. Feel like I've been through hell and back. Choking on dust at the tail of them all. Gotta be a better way to make a ball. Been drinking muddy water from a busted dam. A man is not a camel. Here we go. Man is not a camel. Man is not a camel. Oh no. Come on, bring it on, Huey. Yeah. Man is not a camel. Man is not a camel. Come on, boys, fill it up. Huh. Man is not a camel. Ja. Horrible. Wat is dat? Gaat echt supergoed. Ja, dames en heren, brood is op. Ja, ik zal het brood maken. Zit ik Kom dan er niet op. Zit ik Ik dan weet op? of het is gemaakt worden. Ja. De rust is wedergekeerd. Vuurtje staat aan, hout is gesprokkeld. Tweede kerstdag 2014. En zo koud. Alle bloed is uit mijn vingers getrokken. Kijk, die jongen heeft heel witte vingers. Ik denk dat Ziet het er eng uit, hè? heel eng. Licht valt het hier. Dit is na de tweede reis. Heb je koek? Ja. Yes. Of ze hadden hem op de grill zitten. Nee, nee. Nou, wat er bovenop. Au, god. Nou. Dat is goed zo, denk ik, hoor. Ja? Wat hoor? Denk je niet? Heeft u die klein beetje openheerlijke oliebollen vandaan? Geweldig, man. Yes. Oh. Kijk, vet zeg. Ik moet eigenlijk ook een foto maken. Ja, Dat mag hier wel. Ja? Wacht even, foto. Ja, foto's gemaakt. Oeps. Oh, super jongens. Wauw. Super. Zo, dat is een mooi broodje zeg. Wauw. Tiering. Dit is een real damper. Hi. Kijk eens, Lekker. de gelukkige ouders. Ja, jullie. En de peetoom.
Kijk eens, wat een appeltaart voor Wilbert. Fotootje. Oh, die Ja. gaat er nou op. Ja. 40 minuten. Tot hij roept, tot hij klaar is. Even kijken. Het is nu 2:45. Ja, goed, vanzelf wel. Nou, wat as erop. Ja, Wilbert heeft altijd wel graag tijd erbij, of niet dan, Wilbert? Oeps. Oeh, zag je dat? Weet je? Ja. It is a beautiful time. Second. Kruidenboter. Moet het worden. Doe ook wat dode vingers. Ja. Dode vingers. Goodbye, old Sydney town. This bushman's homeward bound, back out to the land where I belong. Farewell to city lights. So long the King's Cross nights, my old youth seems to sing my freedom song. I belong for wattle bloom, away from traffic fumes and smell that earthly sweetness after rain. Back in the dung and dust, this stock camp is a must. This city life corrupts a ringer's brain. Back to the bush again, back where the plains extend, camped down by a river muddy brown. Heat haze and swarms of flies, dust storms that sting your eyes. Back home where I know that I belong. Astride a big bay horse, along a water course, mustering station cattle all the day. To feel saddle sore, that's when I'll know for sure I'm home again, never more to stray. Just 1 week's holiday, it took to blow my pay. City sharks, no bushmen on the town. Dusty Akubra hats stand out from high-rise flats. It's back to where I know I've got true mates. Back to the bush again, back where the plains extend, camped down by a river muddy brown. Heat haze and swarms of flies, dust storms that sting your eyes. Back home where I know that I belong. Back to the bush again, back where the plains extend, camped down by a river muddy brown. Heat haze and swarms of flies, dust storms that sting your eyes. Back there in the bush where I belong. Ja, Wilbert heeft heel veel gedaan. Die heeft al het deeg gemaakt voor alles. de appels zijn geschild door Hans. Ja, ik heb appels gedaan. Oh, kijk toch. Geweldig. Ga ik wel lekker inzoomen. Nou, visite. Dit kan je Ja, krijgen hij met lekt. appel, met slagroom. Ja. Altijd kijken, het klopt precies hè. Wilbert, Gerry, Hans, Frank, Sandra. Wie kwamen er? Iris en... En Hendrik, ja klopt precies. Die kijk, groot stuk doen we niet. Ja, Hans, Wilbert, Iris. Nee. Maar die komen niet, we hebben 2 over.
Ja, nou ja, dan moeten we hem delen. Ja, dat is een straf. Super lekker. Kijk, komen we er wel uit. Ja. Dat kan je, Haas! dat ga je niet menen. We hebben haas geschoten. Waar is Punk trouwens? Hier. Of is dit net hoor? Nee, die puk. Nee. Haas. Ik zag het. Haas, Hij hè? huppelde voorbij. Dit is haas. Huppelde. Hij sprong. Ja. Ha, Ja, Frank. Had je moeten bijwezen, hè? Ja. Er waren nog 2 hazen. Maar die doen we de andere keer wel weer. Ja. Ja. Hey, maar goede pijlen, Frank. Dankjewel voor die mooie punten. Geweldig. Moet kijken, man. Hier, pootjes. Hallo. Hier. Echte hazenbout. Hallo. Oh, echt een hazenpoot. Hallo. Zie je hem Honk, honk, huppelen? honk, honk, honk. Huppel de puppel. Het is gelukt. Heel goed. Goed schot, Hans. Ja. Goede pijlen van Frank. Ja. Ik ben blij dat hij met mij op perl was en die zat onder de modder. Oh, koekjes. Koekjes? Koekjes controleren. Oh, de koekjes. Zo. Verdomd. Er liggen nog een paar poten. Koekjes. Koekjes. Met een nootje. Ik ruik ze. erop. Ik ruik ze al. Oh, dit zijn Ja? de koekjes van de leftovers van... Yummy, yummy, yummy. Een beetje hard. Het is ook dicht op het vuur staan. Oeh, god, wat hard. Zet daar hard. Ja. Zit dicht op het vuur. Black is black. Oh, Het einde van de... Nee? Je had gewoon hoger moeten staan. Ja. wil je een beetje? Moet je met je andere hand even pakken. Zo, ja. Ja, Dan maar. smaakt wel zoet. Nee, gewoon een koekje. Ah, Dat had het moeten worden. Ja. jammer. Maar maakt het uit. Maar, Maakt niet uit, maakt wel uit. ja. Maar het is geen ramp. Kijk, dat zit wel lekker aan de konijnenbout. Ja, heerlijk man. Hoe heet dat? Die moet je even zo laten zien. Dit is beslagen. We zitten nou in de tent. Hartstikke mistig hier. Kijk eens, konijn. Of sorry, haas. Chicken, no. Hazenbout. Zie je, het komt de ook daarachter. Haasje de vuurste. His moon shines on the silver brigalow, shimmers down the inland river flow, out there with the yellow belly bite. He tries to please his woman, the lady of his life. He's standing at a party with a plate. She finds him on the balcony, staring at the moon. An old familiar face he can relate. No, a bushman can't survive on city life. Opera, rock and roll, and height of heights. His moon shines on the silver brigalow, shimmers down the inland river flow, out there where the yellow belly bites. His moon shines on the silver brigalow, Shimmers down the inland river flow, out there where the yellow belly bites. Moeilijk. Ja, zoiets.
kijk eens. Daar staat, ik denk al, iemand gooit dingen tegen onze luik. Hoi. Goedemorgen. Dag. Hoi. Het is sneeuw hoor. Oh. Mijn tentje van binnen al gezien, dan niet zeker hè. Dus kijk hoe dat er gezellig uitziet. Kerstboompje. Veldbedje. Kist met spullen. En suite. Dat is nog het luxe, of niet? Kist met spul. Stoel. Kacheltje. Kastje. Klerenkast. Schrijftafel. Een raampje naar buiten. Nou niet echt zichtbaar. Kijk, dat is de koning blauwbaard. Bluetooth noemen ze hem. Nou kijk, we hebben vandaag is het derde kerstdag. En hebben we rollade. Oh, die mooi. Goed verroken. Mooi hè? Kijk eens, dames en heren. Een geweldig mooi geladen. Met ui tomatensaus. Ja. En moet nog even, denk ik. Oh ja, mag lang genoeg. En nog 10 dagen. Kom meneer aan. Rollade, derde kerstdag. Eens kijken hoe mooi dat hij daar doorheen gaat. Ja, soepeltjes. Mooi. Oh, Kijk eens. soepie, soepie. Mooi, hè? Super. Een lekkere saus. We hebben er speciaal bewust voor gekozen om nu ongebonden saus te eten. Omdat dat bij de boerenkool wel lekkerder is. Want je hebt ook nog boerenkool. Gewoon op het houtvuur. Oké. Kijk maar eens kinderen. Eens kijken hier, kerst. Pannetje, kerstboompje erbij. Serviesgoed op zijn kerstbest. Kerstengelen. Niet boerenkool met worst, maar op derde kerstdag doen we boerenkool met rollade. Kijk eens. Nou, hoe lang geleden dat ik zulke lekker boerenkool gegeten heb. Ah. Hij is zelfs lekkerder dan toen we bij ons waren. Ja? Ja, gaarder hè? Ja. Onze houtspokkelaars. Boompje. Zo. Lumberjack. Wat een vandalen. Waar zit dat breekpunt nou? Well, I members of the Outback Club, where the boys in the bush come and scrub. Well, I members of the Outback Club, where the boys in the bush come in from the scrub. Where the boys in the bush come in from the scrub.
was tante Pollo op. Die heeft een 3-poot tafeltje. En die vergeet dat de tafel op de krukken staat. Wilbert die had koude voeten en die heeft nieuwe laarzen gekocht. En die gaat nou kijken of dat zijn laarzen wel warm blijven. Of zijn voeten wel warm blijven. Dus die is helemaal naar Groningen gelopen, waar een veengebied is, om uit te testen. Moet je kijken. Breakaway. I just want to get away. Blijft hij daar op het papier staan? Get away and lose these city blues today. Dat was dit. Break away. I need to get away. Get back to the bush, that's where I choose to stay. Disappear from city atmosphere. Back to where the air is clean and crisp and clear. Camping gear, I've got it all right here. Swaggin' Billy Cannon, Nesky full of cheer. Rain shine, I've got my old fishing line. Get away and see an old bush mate of mine. Old mate of mine, by hell you're looking fine. Sipping sweet black tea as you bait a line. Break away, I just want to get away. Get away and lose these city blues today. Break away, I need to get away. Get back to the bush, that's where I choose to stay. Barbecue, a T-bone steak or two, squatting on a log while I drink a brew. Kangaroo comes bounding into view. Old peaceful bush, I love to sit and think with you. Starlight, the campfire's flickering bright, casting ghostly shadows in the chill of night. Moonlight, and not a cloud in sight. All makes you think this crazy world is still alright. Break away, I just want to get away. Get away and lose these city blues today. Break away, I need to get away. Get back to the bush, that's where I choose to stay. Dinner is served in Iglo 2. Oké, komt erbij. En dan gaan we gewoon lekker binnen eten weer. Yummy, yummy. Apple pie. Heb je daar een app voor? App le pie. Eens kijken. Mr. Klump. Dat is wel leuk, hè? Ja. Kijk, daar hebben we olie op het vuur. Olie op vuur? En daar gaan zo meteen de oliebollen in. Zo. Ga eens kijken. Hij is gerezen. Wauw.
Mooi idee. Oliebollen Even bakken in eentje de bush. proberen. Hebben jullie ook rozijntjes? Ja. Oliebollen bakken. 30 december. Ja, Ja, mooi besluit. Ja, die draait om. Ja? Oh, wat leuk. Oh, gaaf man. Oh, gorgeous. Our first results. Ja, de first Dutch of een oil bowl. Los. En we bakken ze uiteraard heel traditioneel met bier, hè? Cheers. Ja, een beetje. Weet je hoe heet het is? Ja, voor vandaag wel. Tot de koffie wil. Totdat de koffie wel. Zo hè? Ja. Mag die staan hè? Ja hoor. Even een prikkeltje gemaakt om te kijken of die gegaar is. Zit erin? Kijk even. Nou. Doe ik eens even daar. Hier eventjes. Daar. Hij bijt. Hoe heet dat dit man? So bloody hot. There she coming. Kijk eens. Marvelous. Oh, Heb je gezien, Punk? Wat je baasje kan. De twee rechtse zijn mijn kleinkinderen. Nienke en Hey, Simon. Punk. Zie je ze? Oké, ja. Geweldig dempertje zeg. Ja, heel mooi. Oh, die wil ik ook nog wel. Nog even. Trots hè, Wilbert. Trotse ouders. Ja. Lief. Vet man. Ja, erg vet. Oké, echt cool. In het kastje ligt een schone theedoek, Wilbert, als die uitgewazemd is. Laat de onderkant eens zien. Ja, weet je hoe heet dat is? Oh, geweldig. Hij is echt geweldig. Ja. Hè? Al zeg ik het zelf. Ja. Nou ja, nou maar eens kijken of de binnenkant ook goed is, maar volgens mij wel. Laat hem eerst maar goed uitwademen, schat. Waar ligt die? In het onderste of bovenste? In het kastje, lieve. Oh, die wel. En daarom heet je nou damper.
Ontbijt op oudejaarsochtend. Met eigen demper. Tik de dag. Tik een eentje. Ik wil hem door de midden. Wat zit erin? Wat zit erin? Oh, een mooi eitje. Hey. Meest gefilmde hond op het ogenblik. Weet je hoe dat komt dat hij een beetje vochtig is, lieve? Nee? Dat hij boven de heet water. Oh. Toen dacht ik, oh. Ja, dit is toch. Je hoort, het front komt nou dichterbij. Het front ligt namelijk bij Doetinchem. We horen het zware geschut van der mortieren. Maar wij zitten hier op een mooie oase buiten de vuurlinie. Kijk, speciaal voor Frank, zal het heel leuk vinden. Wilbert is wat bezig met het maken van een nieuwe boog. En dat is eigenlijk speciaal dat het front dichterbij lijkt te komen. Ja. Ah, wacht even, ik ga straks even filmen, zie ik, geloof ik. Hij is met iets anders bezig. Punk, zoek Punk. Voor het oude jaar, naar het nieuwe jaar. Goed zo, Punk. Ik heb het niet goed gedaan, hè? Baasje weet het beter. Van oude naar het nieuwe jaar. Oh, wacht even, zo. Nee, dat klopt. Ja. Moet ik zitten? Ah, Dat klopt niet, dat klopt niet. wat is er dan niet goed? Het is niet zo, het is zo. Ja! Gelukkig nieuwjaar! Yo! Dag zon van 2014. Ja. Tot ziens in 2015. Ik kijk zo hier moeilijk naast elkaar. Ja. Even down. Even het flesje wijn erbij, even tussen je benen. Oh, kijk, die maakt een hele mooie stellage van. Zo. Zo. Ja, nieuwjaarsavond 2014 naar 2015. Kijk, hier lekkere hapjes. Of maar door de kamer. Dingetjes. Even sportje. I have crossed the Arctic Circle. Eentje die niks gedaan heeft. Knalwater. Van de room ananaskaas. Ananas cheese. Ja, voor Wilbert. Ja, en voor Hans. En voor jou. Niet alleen voor mij. Voor mij niet. Ik vind hem te zoet. Oh, lekker. Ja, jij vindt hem lekker, ja. Dat is blauwe cheese. Ja, die is al een week oud. Ja, wat langer ook, denk ik. Je zal al weglopen. Wat is voor film? Nederland. In het ham.
Ja, dat klopt. Ik moet ook op start drukken, denk ik. Kijk, voor mij staat het... Wacht even. Misschien dat dit scheelt. Nou, we hebben dus al 2,5 uur gekeken. Zo, nou heb je nu hier. Ah, kijk dan. Ja, nou, volgens mij is mijn glas leeg. Oh, dan mag je biertjes natuurlijk. En hoe doen we een selfie maken en versturen? Dan doe je camera. Camera en dan zo. En dan zelfportret. Wat nou dan? We moeten een selfie doen. Speciaal hoor. 1, 2. Zo? Ja, maar je moet nou lachen. Godsamme. Heb je geen flits? Gerry, luister nou eens. Hey, nee man, nee. Is wel goed, ja? Nee. Jawel. Niet. Man, wat zwazig is dat. Ja, die Kom is eens mooi. even. Je kan toch niet. Dat ding moet toch kunnen flitsen, Gerry. Wat heb je een waardeloos ding? Het wordt echt hoog tijd dat je een iPhone hebt. Oeh. Wat een waardeloos ding. Ja. Ja, dat komt natuurlijk omdat die flitser aan de andere kant zit. Oh, Hans. Ik krijg er warm van. Ja, ik zie het. Mouwen omhoog. Ja. Q-Music wens je een gelukkig nieuwjaar. Ja, happy New Year! Zo. Hey, knallen. Ah, knallen. Ja. Fles. Oh ja. Yo! Yo! Zag je? Ja. Hoppa, hoppa, hoppa. Dat het je smaken mogen. Ik hoop dat die lekker is. Oh. Oh, zo. Happy New Year! Yo. 2015. Hoppa. Take the light in the heart.